Wat zal de impact wezen van de F-35, de Joint Strike Fighter, op Nederland en op de dorpen om de vleerbasis Ljouwert heen? Hajo Bootsma die je onderzoek in Amerika. Daarachter, de Sustrek, het beeld van Lockheed Martin. Dit is in Fort Worth, Texas, Amerika dus. We zijn in Amerika om onderzoek te doen naar de JSF, naar de F-35, om te zien wat het toestel ons brengen zal. We willen graag een beetje een helder beeld hebben van wat de consequenties wezen kan van het besluit dat de Nederlandse regering neemt als ze de F-35 aanschaffen. Er zijn een soort verhalen hoe dat ding voor de wereld al leven meidje. We willen weten wat dit toestel Nederland brengt. Economische voorspoed of ellende. Where you're connected to data links and sharing information with both airborne platforms and ground systems, that really changes the amount of situational awareness that the fighter pilot has at his fingertips. Ja, maar eens luisteren. Dit wordt straks lood, maar dat is nog iets heel anders als de JSF komt, want dan zitten we hier alleen maar pin in de holle, hè, die mas. Nou, ja, dan maak ik hier het bochtje. Het is juist dat dit heel dik glas is. Ja. En wat het dus keert. 12 centimeter? Ja, en er ben hele sterke kierdichtingen maken. Helpt het? Ja, het helpt degelijk. Het is wel zoals je maar de F-16, vooral in de Zwitserse belastte gebieden, wij krijgt het maximale niveau van de geluidsdemping, wat vastkeuren is. En als de JSF komt en die heeft meer loodshenden, dan is de vraag als de 40 decibel demping van boeten naar binnen, als die wil helikist. Dus sowieso, en daar wil ik geen enkele aandacht om besteden in Nederland, Defensie denkt direct net aan, maar met alle wenningen rondom Volkel en Ljouwert, maar op nij bezoeken worden qua isolatie worden. En ik denk dat ze op nij isoleerd worden. Sure. Als je naar binnen rennen, want je helpt, ik zeg al je kaarten liggen krijg en ja. Al je plaatjes. Nou, als je de geluidscontourenkaart, hè, dan moet Ljouwert is hier heel hoog. Ja, Ljouwert is daar. Waar is Massum? Massum is hier. Ja, en hij is hier de lange startbaan. Die lezen we even op de grond. Hij is hier de lange startbaan en hier de korte startbaan. De JSF broekt alleen nog de lange startbaan. Dus alles gaat om Massum heen. Ja. Defensie die zei ik, hier komen wij net boppen. Maar wij zijn bang dat als ze hier maar de JSF binnenblijven moeten, dat onmogelijk wordt, dan moet ze gigantisch minder vliegen. Hoe ben je dan zo wist van dat het toestel daadwerkelijk echt zo van je leven maakt? Nou, wij weten dat de JSF als de meest volle meer loodshender maakt. Defensie zou dat net zo is? Nee, Defensie... Lockheed Martin zou ik dat net zo is? Nou ja, maar de meeste metingen vanuit Amerika die wijzen uit dat het bij een landing 22 decibel meer is dan de F-16 en bij een start 21 decibel meer. Dat zijn dus inderdaad orencijfers als wat Defensie hanteert.
dit zie je in Amerika, rondom elke vleerbasis komt een EIS, dat is een MER, milieueffectrapportage. En dan is juist F25, dat is die rede, dat is de heegste. Die komt dus op de 123, 124 decibel uit. En onze F16 komt hier, die is volle leeg. Dat is de lichtste van de benzine, tastel, bemitten. Dus wij gaan er van de beste naar de slechtste. Dus je ziet van die meting die dus niet is toch het NLR, het Nederlands Lucht- en Ruimtevaartlaboratorium, renommeerd instituut, Doognet. Ja, nee, klopt. Doognet. En dat zeiden wij net al in, het RIVM heeft het op fysiek van de provincie Friesland een second opinion onderzocht. En die heeft dus de zwakke plekken aangewezen. Alleen het RIVM het nog vrij zwak west vrij mild west in de beoordeling. Maar hoe kan het dan? Als het zo'n groot probleem is, dat er dus zo'n enorme druk hier op het hele gebied, om een basis in. Waarom wordt het dan onder? Ja, waarom wordt het net voor het? Nee, maar dat is toch duidelijk. Het NLR is rechtstreeks opdracht die krijgt opdrachten van Lockheed Martin. Dus die is rechtstreeks belussen bij de JSF. Dus die kist toch nooit als belanghebbende kist die een onafhankelijk rapport maken. Het NLR zei dat het onderzoek dien is in opdracht van het ministerie van Defensie. Beide jouwen verder geen commentaar. Het is echt een legergebiedje. Heel soort militaire voertuigen bij de diek. Er is een heel groot militair oefenterrein bij. Overal vleerveldjes in dat gebied. Maar hier bij Valparaiso, Eglin, daar laat een heel groot vleerveld. Daar zit de F-34 dan ik en die wordt er getest. Het Nederlandse testerstel, dat zou dan ik daar komen te staan. This is the edge of the field, huh? Yes. You look right on the other side of the swale. You can look at that little sign on the tree right there. Yeah. That's the actual boundary of the base. Yeah, if you walk over here, I'll show you the fence, the security fence. So what we now do is unlawful. Yes, that's right. And you can see the fence goes as far as you can see that way and that way. We have F-15s and F-16s take off from here. The F-16s use afterburner most of the time. It can be fairly loud since it's pretty close, but it's still a different sound than the F-35s. I don't know if you were able to notice that the F-35 has a very distinctive noise profile. Yeah. It's got a lot more spectral content in the middle and lower frequency range. And what that means is the sound travels further because atmosphere attenuates higher frequencies most. So the lower frequencies tend to travel further. It's sort of like lightning, thunder. You hear the thunder, low thunder when lightning is far away. You hear the crack when it's close. Why does it affect you so much? We are the closest community to the base, and pretty much whatever they do, if they use the north-south runway, then they're taking off or landing right over a major portion of Valparaiso. There are a lot of people here who say it's good for the economy. Oh, yes, and it is. So you're like a lone gunman. That's correct. That's correct. And we've taken a lot of flack about that, and we. It's hard to get across the point to people that we are not against the F-35 per se. We're against the F-35 noise that's disrupting the community. Bob Webb had op Eglin werk als loodstechnicus. Nu is hij met pensioen. Te jaren met burgemeester Bruce Arnold beziekt hij Valparaiso te beschermen in zijn loodsoerlijst. Om aan te tonen dat de F-35 volle loeder is als orentastel, maakt hij loodsopnames. Okay, so here we go. How is his touch and go? He's a little louder when he lands.
pretty close to what it actually sounded like. Now then, what I've done is recreate what we heard there. It's hard to recreate that much noise continuously, but I've got a big amplifier. That's my SPL meter, and I've calibrated things so that right there, you're going to hear what I heard and measured that day. Tammy, is this agenda finalized for our meeting Monday night, or do we have some additional items or residents that desire to appear? Oh, I've had many sleepless nights because I feel a responsibility to protect our people. That's our only mission in life as an elected official, is to serve the community. And that's hard at the moment. Well, it's hard. Well, it's hard when we start talking about the noise levels in the Air Force and the F-35. How good is your contact with the Air Force about this subject? Well, as I indicated earlier, we have difficulty in being able to communicate our concerns with the people within the Air Force that would be making the decisions. Why is it such a big problem? We require the raising of about 35 to 40% of the dwelling homes in the city to comply with EPA regulations, so that the area would be limited commercial and agricultural purposes, for agriculture. And the noise levels were incompatible. So it's not livable? Not livable. Het is een beetje spannend, hè? Ik voel me... Ja, een soort van opening, een soort van... de koning die er binnen mag. Ja. Ja, wat we hier zien is de F-35-productie. Ja. Wat Fokker hier doet zijn alle bewegende luiken en deuren voor het toestel. Nou, een leek zou kunnen denken, een luik voor een vliegtuig, dat kan toch niet zo spannend zijn. Maar omdat dit toestel supersonisch vliegt en niet zichtbaar mag zijn voor de radar, moet alles hartstikke goed aansluiten. Moet naadloos aansluiten, letterlijk. En dat is uniek voor deze productie die wij hier doen. Het productieproces van de F-35 is topgeheim. We maaien in het Fokkerfabriek geen enkel detailfilmpje. Waarom is dit nou het beste toestel dan? Want de Saab is goed natuurlijk, zeggen ze? Het beste toestel voor de industrie is het omdat het het meeste innovatie oplevert, het meeste werkgelegenheid oplevert en een omzet oplevert die uniek is. En wat daarbij speelt is dat als je naar de andere alternatieven kijkt, dat je daar praat over hooguit 200-300 toestellen waar je het over hebt. En hier praat je over tenminste 3000 toestellen. Nou, als je dat het wereldwijd is? Dus wereldwijd. En de aantallen zijn veel groter. Ja. Dus dat levert uiteraard voor de industrie het meest op. De massa maakt het verschil? De massa maakt absoluut het verschil. Wat ik fantastisch vind in het vliegtuig als je hem ziet, en je ziet daar Nederlandse fabrikaten in, niet alleen van ons, maar ook van andere bedrijven. Ja, dat is toch een jongensdroom. Dat doet je hart wat sneller doen kloppen. Wat mij opvalt, dat er een bepaalde beeldvorming zit. De F-35. De beeldvorming is heel negatief. Duur. Lawaaierig. U zegt van, ja, misschien is het allemaal zo, misschien is het ding wel duur, maar moet je eens kijken wat we terugpakken. Hoe kijkt u dan tegen die negatieve beeldvorming aan? Nou ja, waar ik tegenaan kijk is voor elke euro die er geïnvesteerd is in de ontwikkelingsfase, dus de zogenaamde System Design and Development Phase, is 1 euro teruggekomen naar Nederland. Zeker? Zeker. Dat is zeg even gemakshalve 1 miljard is er uitgegeven door de overheid. Dus 1 miljard aan opdrachten zijn er teruggekomen. Als we nu naar de toekomst kijken, als we naar de productiefase kijken van de F-35, dan rekenen wij op tenminste 9 miljard aan omzet. Nou, dus een budget is er beschikbaar van 4,5 miljard. Dus voor elke euro die er wordt uitgegeven, verdienen we tenminste 2 euro terug in de productiefase. En dan heb ik het nog niet eens over de onderhoudsfase, waar we getallen kennen van 15 tot 20 miljard. Dus als je dat bij elkaar neemt, dan heb je het over een zeer goede, een zeer verantwoorde uitgave. Ik hoop dat je gezien, kastje gesloten, hè? Ik hoop het niet. De Amerikaanse luchtmacht is grutsk op de F-35, benam op de technische snufjes in het toestel. Does everything work like it should work at the moment? It's not quite where we want it. Right now the capabilities that are working nicely are the radar, the electro-optical targeting system,
Those are the two main systems that we're using and that we're going out to train with, as well as simulated weapons. How about the power that it generates? How about taking off power? On which power can you take off, and on which tower will you land? Yeah, well, I'm a A-10 guy by trade. That's what the airplane I grew up in. We had 18,000 pounds of thrust with 2 engines. This jet augmented thrust of 42,000 pounds. So a little bit more acceleration than what I'm used to. Yeah, it's unbelievable. And so you can steer everything with your eyes, your eye movement. Pretty much like he was saying, you can look behind you and see what's behind you. You can look down through the floor pretty much of the jet and see what's below you. And if you want to fire a missile, you just wink your eye. I don't know about all that, but... 22nd, 9 p.m. at the Vermont State Fairgrounds. You have the power to turn that white paper bag into a beacon of hope. For more information... Ik ben in de staat Vermont. Het ligt in de Canadese grenszone in het noorden dus van de Verenigde Staten. Ik ben onderwijs in Burlington, South Burlington om correct te wijzen. Er ligt een vliegveld, een commercieel vliegveld. En de Air National Guard, de luchtmacht dus, die maakt het gebruik der, de Amerikaanse, dus van dat vliegveld. Er zijn F-16 gestationeerd. Ik kan het redelijk vergelijken met de situatie in het Massa. En de F-34 die zal direct gestationeerd worden, dat ben de plan. Nou, wordt er dus al rekening mee houden en binnen er dus al dwanden met het slopen van huizen. En dat is wel wat zin van de mensen niet te weten, want die zeggen van ja, kind dat net anders. So this is the Burlington International Airport. The F-16s fly out of there. And should the F-35 be based here, that's where the F-35 will fly out of as well. It'll be on these runways right here. That's where it'll depart and land. Roseanne Greco is oud-inlichtingenofficier bij de Luchtmacht en is actief in de gemeentepolitiek. Ze had een strijd omboen tegen haar oude baas om de komst van de F-35 op te keren. The concerns are of the residents who you will hear from directly is the concern for their quality of life, for their health, for their well-being, and also for their finances and their economic survivability. The people who are most against the F-35 are the people who will have to live with it, the people who live around this runway. People who do not live around the airport, we have heard from them in the thousands. They're happy with it. They think it's fine, but they don't have to live with it. I think it's great. Going to bring a lot of jobs here. A lot of jobs. Looking forward to it. They say there's a noise issue? There's a noise issue with everything. I mean, the other planes have been here. The F-4s were here. They were noisier than anything, so. It'll give us more protection. And, I mean, with the noise thing they're talking about, I think it'll be worth it. It is a big issue here. It's when those jets go over, they are loud. And we live a couple towns over and we're not on the flight path, and you can't hear yourself talk in the yard when they go over. I've always listened to the F-16s coming in. I always heard the airplanes coming in. Kind of was like clockwork at night and in the morning, so. Not a problem. Never was a problem for me. Honestly, I'm gonna have to say no comment, just because one of my roommate is actually in the Air National Guard, so. All of these houses along here are part of the first round of buyouts. They're being purchased at what would be a fair market rate if the airport were not here. So it's good for these owners, but when these houses come down, and if they run out of money, that means the next line of houses are going to be exposed to the full measure of noise from the jets, because these houses act as somewhat of a noise buffer for the houses behind them. And then if they buy out the next row, it just keeps happening as you move farther back. I did a calculation assuming $250,000 or $200,000 to $250,000 a house for the some 2,900 houses in the zone, and it comes up to be somewhere between $600 and $750 million total. The more I learn about the F-35 and how the basing decisions were made and the impact it has on the people, the more I see that there was an injustice done, and I want to speak up for the people. Does your effort, will that help? I think speaking out is always worth the effort, always.
En ja, dat had Bliekendien. Cracklin had de Amerikaanse luchtmacht taaien dat de loodsimpact van de F-35 volle grutter is als je de seinvaart. En dat er dus duizenden huizen sloopt of isoleerd worden moeten. Til ik hem even als je waarom? Zal ik hem deze kant op draaien? Zo'n te jaren 20 strijd Geert verder wat in de loodsoorlijst van de verleenbasis Ljouwert. En maar succes. Een beetje verf tussen. Ja. Ik ken nou iets deze kant uit. Ja. Zo, nee, dat ken ik. Nee, Ga je die er ooit in krijgen? Nee, nou, dat zie ik niet. Hij is verbouwd. Dat is hier verbouwd na de tijd. Oh, hij zit er al in. De opbraak dus van de huizen in Massum. Hoeveel ben er nou eindbesluit echt sloopt? Echt sloopt ben er 26 in Jelsum en 1 in Massum. Maar die van Jelsum ben ik al hier herbouwd. Dus het voelt heel erg mooi. In het begintijd wie er een opbraak van 181 woningen. Letter 124 en uiteindelijk is het na onze actie 4 is het weer omgebracht tot 0, zeg maar. Maar hoe cool het dan? Nou, Defensie die het luisteren naar de argumenten van u en die het zijn wij geen een trede minder verlenen. Dat het steenbedenk toe regelen in 1982. En toen kregen we september 82 naar je geluidscontourenkaart en daarin komt Massum en Jelsum steenblowen. Alles wat je hem dingen had, de hele strijd van de jaren 70, Ottoman No. Ja. Dat zit hier verpakt. Dat zit hier al in deze. En ik dus ik nog al ja. Gelukkig hebben we nog de computers, dus nog het er net zo volle troep meer. Daar merken we nou net zo volle mee van. Maar vroeger, ja, dan wist ik een heel soort tijd met al die papieren. Dus al jouw kennis, oer loodshinder en alles om die vleermaashinder, dat zit dus in deze map meer. Ja, nou, dat vond net zeggen dat ik al die kennis heb, maar ik heb wel alles lezen. Ja. Het loert van de F-35, de oerlijst die het veroorzaakt is. Nou, daar ben ik kaarten onderzoek naar die. Eén is ik die terug de Amerikanen zelfs. En ja, daaruit het blijkt in dat de F-35 echt een stuk loerder is als F-section. 4 keer zo loerd, hij is het toer. En dan zitten ze bij Lockheed Martin, de fabriek daarachter, dat het eigenlijk wat afvalt. Dat als je dat dus vergelijkt, maar de F-section, maar de F-18 die het verleent, dat er kwalijk verschil is. Dat is dus een F-section die omheen gaat. En die F-34 die hebben wij dus shown bij Eglin. De wind erbij doet er omheen hier. Die maakt volle meer leven. Dan komt er nog in. Oh, dan gaat de F-34. Dit is het verschil. Hij is een F-section en een F-34 achter elkaar. Het fabriek van Lockheed Martin zit in Fort Worth. Hier moeten honderden tastellen aasten uit de fabriek rollen. Een fabriek dat we net in mochten. Maar goed, we gaan ontruinen en kunnen nou een beetje als goedmakertje een telefonisch interview doen met een van de ontwikkelders van het taststel. Hi there, this is Hayo Bootsma from the Netherlands calling. Good afternoon. Good afternoon. How's your day going? In Holland there are lots of concerns about the noise. The plane is much louder than the F-16, they state. We also experienced that by noticing both planes flying over. How about those concerns? Are the people right? Well, I think there's been a lot blown out of proportion. I think 5 years ago, people were making guesses on noise. So the government went and conducted a noise study that was done maybe 3 years ago. And I think that they've released those results of all that kind of shows that the F-35 is in class with other fighter aircraft. Now, one of the other things that's often not discussed in this is they just take these flat-out readings and assume that where you're going to see an F-35 is the same place you see legacy airplanes, and that's not going to be the case. The 33rd Fighter Wing makes way for a 5th-generation fighter, unequaled in capability, to win the ongoing battle for freedom. Is there something you still can do to reduce the noise? I mean, take off at lower speeds or... Well, takeoff speed is takeoff speed.
while I'm on it, the noise, they make a big issue of the noise. I know I've heard so much about the noise parts of the F-35. When I think about it, I think just, to me, it's an overrated issue. It gets a lot of publicity, a lot of hype, but I gotta be honest, I just don't see how why it's such a big issue, because it's a fighter airplane. If an F-15 takes off or an F-16 takes off, it's loud. People are afraid, of course. They say, okay, my quality of life is getting lower. The amount of money I can get for my housing. I understand why people are concerned about it. You say it's overrated? Well, maybe not for those people that live right next to a runway. Maybe you're right. We get calls in on the other side of the base saying kind of noise hoorahs, if you will, calling in to say keep up the good work. You don't have that. I haven't heard of that ever at any other base. I'll see bumper stickers and just stuff that says we love jet noise and just stuff like that. Just because what they really like is the money that's brought into the community. Hoe belangrijk is eigenlijk Fokker voor de regio hier? Ik bedoel, de regio Drenthe? Nou, wij zijn een hele belangrijke werkgever hier. Wat je ziet ook in dit kader van dit programma, van de F-35, is dat dit voor ons levert voor deze regio honderden arbeidsplaatsen op. En wat ik net ook al even aangaf, niet alleen voor nu, maar voor de komende 30 jaar. En gelet op de economische situatie hier is het natuurlijk wel een heel belangrijk programma. Echt voor het noorden is het wel echt een belangrijk? Voor het noorden is het een belangrijk programma, ja. Want op de schaal van innovatie, hoe zijn jullie hier dan bezig? Wij zijn in principe een hoog innovatief bedrijf. Het is echt hoogwaardige werkgelegenheid? Dit is voor ons hoogwaardige werkgelegenheid en ook hoogwaardig vakmanschap. Het gaat om de harde technologie die erin zit, maar dat is ook een stuk vakmanschap. Mensen die hier werken aan die JSF-productie, die krijgen ook een opleiding via de bedrijfsscholen. En, dus we zorgen ook voor extra scholing voor deze mensen. Nou, dat biedt voor iedereen voordelen. Dat is absoluut cruciaal. Hier is Skal, hè? Hierachter. En daarom zou het goed zijn hier metingen door een onafhankelijk instituut die geen geld krijgt van Lockheed Martin, niks net. Dat is het enige wat goed kan. Dit heeft ze fantastisch goed geïsoleerd. Er zit zo'n spouw in. Dat moest ik, want er weer 3 tot 6 weken lestijd gongen per uur verlen, omdat de masterjuf zich stilhouden moest vanwege de vlinten. Het echte probleem is dat ik bang ben, en ik net alleen nog, maar een soort Maximus Marmy, dat straks uit de JSF komt, dat blijkt dat hij volle meer loodshinder maakt dan wat nou zijn wordt. En daarom willen wij dat er eerst nieuwe loodsmetingen komen en het laatste jaar in Nederland, zodat we precies weten wat je nou hebben daar binnen. Je wil je wennen blijven? Wij willen je wennen blijven, natuurlijk willen wij je wennen. Comfortabele wijze? Ja, zijn dat mooi zou wijzen nou, want ik bedoel, we hebben last van die F-16, dat weten we nou, dat accepteren we in bepaalde proporties, maar meer is dit wat net willen.